Wat is je lievelingsquote? Boy! Ik ga het safe spelen. Oké. Ik ga een quote pakken die uit een boek komt van, ik denk de jaren 30 vorige eeuw. En dat is, als ik me niet vergis, van Napoleon Hill. Whatever the mind can conceive, no. Whatever the mind can believe, it can conceive. Zo is dus wat je kan verzinnen, kan je dus inderdaad uitvoeren. Alles wat jij... kan En ik heb het misschien een beetje niet helemaal correct gezegd, maar de gedachte daarachter is, zolang je je kan inbeelden of je hersenen het kunnen verwerken dat het een mogelijkheid zou kunnen zijn, dat je het zou kunnen, is het mogelijk dat je het kan. Ja. Zie je, dat is een hele goede wat. Ik weet toen de tijd laatst zoveel boeken over Jules Verne, waarin hij dingen voorspelt. Nee, zijn mind zag het. Zijn mind zag een duikboot onder het poolijs varen, die door een kracht werd voortgedreven, zodat hij lang onder water kon varen. En die duikboot heette de Nautilus. Jaren daarna, eind jaren 60, heeft de Amerikaanse atoomonderzeeër hetzelfde gedaan. En die naam van die onderzeeër was ook de Nautilus. Zie je, dus dan vraag je af, heeft hij het voorspeld of heeft de mind van hem het kunnen verzinnen en het is eens waarheid geworden? Zie je? Maar nu wil ik wel uw quote weten. Dat is eentje die ik nooit vergeet, omdat we als kleine jongens ook vaak naar politieke bijeenkomsten gingen. Aberaboortje woonde niet ver van Zuid, het Watertoren. Ja, en dan gingen we met de fiets naar, leuk, was echt joegoe, leuk sfeertje met mensen, met vrienden. En ik zie nog die kerel daar op het podium staan van een partij. En hij brult naar het publiek. Dit is de begin, wij gaan door met het strijd. Boy, dat vergeet ik nog, die quote vergeet ik toch nooit. Wij op de fiets daar allemaal, brab, fiets over elkaar, wij biggie balafoeders. Maar praktisch, zij zijn aan de jonge boy die zie. Dat zijn aanhangers van die partij. Ik voel me iets minder schuldig dat ik die quote van het verkracht. Nee, maar dat is een quote en het is nog steeds zo. Dit is het begin en we gaan door met die strijd. Maar de manier, ik zie het zo voor me. Nee, dat is mooi, het zijn leuke dingen. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.